Ze wou me de piet niet lekker, dus begon ik er te beffen. Maar in die wou ze me naar mijn bek en ik riep: trut, vind de eigen kut dan niet lekker. En begon er te wurgen met een eigen sjaal. En toen weer het pas echt marginaal. Maar nadat ons ma de borg had betaald, heb ik mijn favoriete soap toch nog gehaald. Daarna per ongeluk op mijn bed gepist, omdat ik de plek van het liedje niet wist. Ik had trouwens genoeg van dat over en weer gekrost. Maar de volgende dag nam ik ontslag op mijn job en ging richting grote stad. Nog even ze nog geen top en is het altijd speeltijd. Maar schijt, daar ga ik het spel echt wel mega wijd. Want ik zit nog 4 maanden in mijn wachttijd. En dan zit ik daar op Conscienceplein met de rest van de arme drommels. Ten ene verkupt dromenvangers en die andere slaan wat op trommels. En ik zit beu om te wachten. Wanneer komt Jezus terug? Allee, meester, ik ben een schaap en geen herder. Leg me bij de feiten neer. Ik heb me nodig als een bloemetje de zon. Een bloeiende kut, een tampon. Als een doodgeboren kindje, een graf. Als een zwerver, een staf. Elk dorp een maf. S'morgens als ik voorbij de speelplaats waggel, zie ik de ouders van kleuters oogballen. Vandaag nooit zo laag als een dier wilt vallen. Moeten ons eren te veel masturberen en inferieure Franse tekstjes van buiten leren. En dan zit ik me daar in een oud sok af te trekken. Zelfs lelijke grieten willen mij niet bekken. Van een kara en wat maaltijd checken. Moraal heb ik geen stek. Ik ben niet gek, ik moet eten en drinken. Meestal lig ik wat aan stinken. Maar als mijn oortjes beginnen te blinken, krijg ik zin om kleine kindjes te verminken. Dus kup mijn cd, het is niet voor drugs. Maar ik zweer het, ik heb te weinig vitamintjes en vezels. Dus geen zever, hè. Ik ben iets te hard bezig met de staat van mijn lever. Mijn hond is gaan lopen nadat ik hem gebeten. Maar ik heb hem niks verweten. Want dat biertje dat weet niet beter. Maar die met broeken van Levi, zonnebrillen van Armani, kleine hondjes in chacotjes van Gucci, die komen in de hemel. Alle mensen met beroepen roepen me na, haten me. Zelfs die twee dikke wijven van voor in de straat, die vragen nooit hoe het gaat. Die wouden dat je dood waard. En het is mijn eigen schuld, maat, dat een duivel nu voor me staat. Ik heb van Toa's wat dan ook niks meer meegekregen. Dan bloeien we beter en bidden we mijn leven. Ik steek je 1 keer neer, 2 keer neer. 40 mes steken, ik heb geen gebreken. Maar misschien nog iets te agressieve porno gekeken. En dans ik met de doeien, steek al mijn problemen op negers en joeien. Maar dat mag niet van de maatschappij. Maar ik trek geen dop, dus dat geldt niet voor mij.